En dat wordt vanuit de Man Cave, Nick en Patrick en TikTok en weet ik niet wat. Ik weet nu een klein beetje wat TikTok is volgens mij. Springen van geluk. Van Maastricht gaan we weer naar Halen. En in Halen zit Hoendervel. Oh, er zit er maar één. Heb je een luidje getrokken? Wie werkt dat stoelmoks? Ja, corona, hè. Dus wat er toch maar, ja, wat er einde aan het woord in. En dan, ja, uit de luidjes kwam ik naar voren, dus dan mocht ik het woord doen meteen. Dus ik ben de gelukkige Henk. Ja, fijn dat ze er gelukkig mee bus in ieder geval. Doos is beter met vriend, zeggen we weer in echt. Hier zegt Dors is beter met vriend. Hoe gaat het liedje over? Ja, eigenlijk gewoon Henk, vier nummer. Ik denk dat dat is wat Hoorn wel uitstraalt. En eigenlijk willen we terug naar vorig jaar. Was eigenlijk gewoon met die vrienden een pils gepakt. Of eigenlijk nog komend jaar dan, zeg maar. Want het wordt gewoon vier zijn. Maar ik denk ook in deze tijd dat het toch redelijk toepasselijk is. Want iedereen streeft en verlangt weer naar die vrienden samen en een pilsje pakken en allemaal samen zijn. Dus het is een vier nummer. Zo wie het hoort er wel betaamt, denk ik. Maar wel met een toepasselijke titel, denk ik, Dors met vrienden, wat ook iedereen aanspreekt, denk ik. Dus, heb je er ooit aan gedacht om in verband met corona gewoon eens een jurken over te slaan, wat het LVK betreft? Nee, we waren er vrij snel uit en we vonden dat als het LVK doorgaat, dan doen we ze gegarandeerd met. Want we vinden ook in deze tijd het juist belangrijk om mensen toch dat stukje vastelovend, wat in Limburg traditie is, en zeker in LVK, wat natuurlijk een traditie is, gewoon in ere te houden. En daar hebben we geen moment over getwijfeld om er niet aan wat te doen. Oh, goed zo, goed zo. Dat is de insteek. Hey, nu zijn die anderen natuurlijk stuk jaloers als toen wel op de televisiebus. We gaan ze nog een stuk jaloerser maken. Want ja, ik heb voor dich de eenmalige gelegenheid om die eigen liedje aan te mogen kondigen. Oh, kijk eens aan, fantastisch. Dan kondig ik, hoe al? Ja, toch maar. Kijk wie dat gaat. Ja. Kijk wie dat gaat. Nou ja, ik zeg gans Limburg door het bed met ons. En het vierde nummer, Dorst is beter met vrienden. Ja, eigenlijk kan het niet toepasselijker als samen deze tijd doorkomen. Dus ook met vrienden en familie natuurlijk. Maar we maken er eigenlijk wat feestje van met z'n allen. Dorst is beter met vrienden van Hoendervel. Goed halen!